Er komt een grut DNA-verwantschapsonderzoek om de moordenaar van Marianne Vaatstra op te sporen. Politie en justitie had dat onkundigen. Uit het laatste politieonderzoek die blijkt dat de kans grut is dat het dier eruit haar om jou in komt. Frisse wind in Haas zult er naar de Riersgeerkomsten boycotten. Daar ben ze juist ermee begonnen. Nevens de fracties koffiëren het college de Rie en de Hazes in de discussie over de rek. Andere fracties in Haas vinden de stap schandalig. Karmasters zullen de komende tijd bij rappelboeren in het beeld del om te zien wanneer ze rappels rooien kennen. Dat is de uitkomst van een geerkomstenjuster. Voor de boeren wie een rooiverbod instelt om bruinrot naar wetteroorlijst vat te komen. De fusie tussen ziekenhuis Nijsmellingen in Drachten en zorggroep Passana in Dokkum gaat definitief terug. Daarmee is het voortbestaan van de Sionsberg op de lange termijn garanderen. De reorganisatie moet nog wel verder uitwerken worden. Joen en vannacht bewolkt met een paar opklaringen. De temperatuur is 10 tot 13 graden. Morgen is het bewolkt, maar uiten toch wat rein. Het wordt dan zo'n 18 graden.